Focus hier en leuk dat je kijkt naar de nieuwe video. In deze video ga ik de inflatiecijfers bespreken vanuit de Verenigde Staten. Want die zijn weer naar buiten gekomen, die zijn erg positief en dat kan natuurlijk goed uitpakken voor de aandelenmarkt en de cryptomarkt. Dus laten we snel beginnen met de video. Als we kijken naar het inflatiepercentage van de Verenigde Staten over de laatste paar maanden, mag natuurlijk duidelijk zijn dat we snel omlaag gaan. En vandaag is ook het inflatierapport naar buiten gebracht en die viel positief uit. Want de verwachting was namelijk 5,2% en hij viel dus lager uit met 5%. Terwijl als we een maandje teruggaan in de tijd was de verwachting 6% en dat bleek dus ook 6% te zijn. Dus je zag op dat moment niet echt een reactie op zowel de aandelenmarkt als op de cryptomarkt. Maar nu is het natuurlijk erg positief, want de verwachting was dat het inflatiecijfer al behoorlijk naar beneden zal vallen en het is dus nog harder gezakt dan vooraf werd verwacht. En nu zie je steeds vaker dat beleggers denken, oké, het inflatiepercentage natuurlijk nog steeds hartstikke hoog, maar een oplossing lijkt bijna gevonden te zijn. Want we hebben natuurlijk meegemaakt dat de rente gigantisch verhoogd is, dat heeft natuurlijk een impact gehad op de financiële markten. Nu zie je dat die rente niet echt meer verhoogd moet worden, want als we kijken naar het resultaat, als we het inflatierapport erbij pakken, zie je natuurlijk heel erg duidelijk dat de actie vanuit de Federal Reserve ook daadwerkelijk effect heeft gehad. Dus dat is allemaal hartstikke positief. En het is nu 3 uur, dus over een half uurtje gaat de beurs open. En je ziet al vervolgens, als we kijken naar de futures van de S&P 500, op het moment dat het inflatierapport naar buiten kwam, schoten we direct omhoog. En dat heeft ermee te maken dat er natuurlijk analisten zijn die bepaalde verwachtingen hebben. Je merkt dat daar een beetje vanuit wordt gegaan. En als het dan beter uitvalt, zie je natuurlijk een positieve reactie. En dat kan ook nog wel eens belangrijk zijn voor de S&P 500, want we zitten op een bepaald level dat gewoon belangrijk is. Want als we in 2022 kijken, was het namelijk constant een daling, kleine bounce en toen zakten we weer verder. En dat patroon, dat bleef zich herhalen. Maar als we kijken naar de laatste paar maanden, en dat begint eigenlijk van begin 2023, zag je hier natuurlijk een heel laag punt. En dat lage punt was halverwege oktober. En dat is natuurlijk nu al heel wat maanden geleden. We zetten een bounce neer, vervolgens was er dus weer wat verkoopdruk, maar niet zoals in 2022, dat we weer onder het vorige level terechtkwamen. Je zag zelfs dat die bounce ervoor zorgde dat we hoger kwamen dan het hoge punt daarvoor. En nu hoop je dus met het positieve nieuws dat we dit level ook weer kunnen passeren en dat we langzaam en zeker het level kunnen opzoeken van halverwege augustus. Dus dit kan heel positief uitpakken, want het inflatieprobleem dat is er nog, al is het wel zo, elke maand dat het rapport naar buiten komt is het inflatiepercentage lager dan de maand ervoor. Deze maand is het zelfs dat het percentage lager uitvalt dan analisten hadden verwacht, dat is ook nog eens positief. Dus steeds meer beleggers hebben het vertrouwen dat eind 2023, begin 2024 we weer langzaam in de buurt komen van een inflatiepercentage van zo'n 1,5 tot 2%. Wat natuurlijk het streven is van de Federal Reserve. In Europa, als we kijken naar de eurozone, maar ook als we kijken naar Nederland, is het ook duidelijk dat het inflatiepercentage snel zakt. Dus het probleem, dat is er nog, al merk je wel dat steeds meer beleggers van overtuigd zijn dat het probleem vanzelf opgelost gaat worden. En voordat we doorgaan met wat andere charts en dat we ook eventjes kijken naar Bitcoin, mocht je op zoek zijn naar een platform om te gaan beleggen, ik beleg bij de Giro en op dit moment loopt er een speciale actie via de link in de beschrijving. Want als je registreert voor 30 april, krijg je gemaakte transactiekosten tot en met 31 mei terug met een max van 100 euro. Ik zal dus in de beschrijving zo'n linkje achterlaten en als je besluit te registreren via het linkje, maak je gebruik van de actie. Daarbovenop steun je ook nog eens het kanaal, want ik krijg een vergoeding voor deze samenwerking. Kost jou niks extra's, maar kan ik dit soort video's wel blijven maken en zal ik natuurlijk altijd waarderen. Goed, het inflatierapport valt dus hartstikke mooi uit en dat is natuurlijk ook positief voor de rente. Want als we bijvoorbeeld even een blik werpen op de 10-jaarsrente, is het natuurlijk duidelijk als we kijken naar het laatste jaar, dat begin augustus natuurlijk eigenlijk in een moordentempo die rente omhoog werd geschroefd, 75 basispunten de ene maand, de maand erop weer 75 basispunten, toen weer 75 basispunten. Maar je ziet nu ook weer vanaf begin februari dat die 10-jaarsrente natuurlijk behoorlijk begint te dalen. En dat is positief voor zowel de aandelenmarkt als de cryptomarkt. Want als we nog eventjes wat verder uitzoomen en we kijken bijvoorbeeld naar de laatste 5 jaar, dan zie je natuurlijk halverwege juli in 2020, toen was geld bijna gratis eigenlijk, dat de rente gigantisch hard is gestegen. En het lijkt er dus op dat als we kijken naar de 10-jaarsrente, dat we de piek inmiddels hebben aangetikt. En dat is natuurlijk ook positief. Als we ook kijken naar Bitcoin, zag je eigenlijk kortstondig wel een reactie. Je ziet het heel goed in deze uurcandle dat we eventjes heel snel naar de $30.500 schoten. Vervolgens zag je dus dat we weer
eventjes terugzakte en zitten nu op de 30.300. En je ziet dus niet dezelfde reactie op de cryptomarkt als bijvoorbeeld op de aandelenmarkt. Maar dat heeft er ook vooral mee te maken dat Bitcoin de laatste 2-3 dagen behoorlijk is gestegen. In de afgelopen aflevering van Crypto deze week gaf ik ook aan dat een stijging voor Bitcoin een kwestie van tijd is. Nou, vervolgens, als we kijken naar de chart, zie je dus ook dat er deze week in één keer heel erg snel is gegaan. We zaten een hele lange tijd rond de 28.500 en vervolgens schoten we er doorheen en zitten we dus nu eindelijk weer boven die $30.000. Dus je merkt dat Bitcoin al behoorlijk is gestegen, de cryptomarkt de laatste paar dagen ook. Dus het inflatierapport is nog steeds positief, want dat laat het duidelijk zijn, als het inflatiepercentage tegenviel, dus boven die 5,2%, dan had je waarschijnlijk een reactie gezien en konden we misschien weer richting $28.500. Dus het inflatierapport, hartstikke mooi, rente lijkt te zakken. Dit kan heel goed uitpakken voor de aandelenmarkt en de cryptomarkt in de komende maanden. Dus dit is eindelijk weer eens goed nieuws. Voor nu komen we aan het einde van deze video. Mocht je vaker van dit soort video's willen zien, vergeet het zeker niet te abonneren. Ik wil je bedanken voor het kijken en zie je graag terug bij een volgende video. Later.